Oh. Wat is al je? Ja, ik word best. Ja, maar vriendje. Ga maar door. Oh, is het zelf op? Kijk uit de web. Achterplaats. Ja. Wat haast u die? Wat haast u die? Wat zit er op die neus? Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hoi, goedemorgen. Ildo krijgt haar pakje aan, leesjes aan, geven we aan de boeten. Geven de beestjes even aan. En dan een bakje koffie vanzelf. En om 10 uur met zaken bij Nathanael wezen. Fascien, hier je feestje. Nou ja, het cadeautje zie ik voor het keeltje lippen. Hetzelfde als Ivan en Levi. Wist u nog wat er is zit zaken? Een heel grote snoepding. Een heel lange snoepding. Ja. Nee toch? Een hele lange bak met snoep. Nee toch? Jawel. Een boek? Een heel lange bak met snoepzaak. Dat was het. Kom maar. Nee, leeuwschap. En hier snoep erin. Van me hier een boek en een fidget jermbaan. Ja. En wie is het ook hoor? En Oh ja, maar dat gooien, maar die bal. ja. Oh, dat was echt die bollennisje, maar het zit En normaal dan op. hier vol meer. Ja? Ding. Ja, en hier nog een bak snoep. Ja, maar dat had misschien van een oor kregen, want het zit net in die cadeautje. Wees dan dat nemen wat ze kregen maar. Ja. Oh. Maar dit is wel stoejuist. Oh. Daar had ik je snoep in. Ik denk wel dat we wat lekkers krijgen, hè? Maar En wat voor kleur moest Simon nog zaken? Ja, dus we hebben wat groen en bruin. ik denk het wel lezen. Lezen game? Hoop ik. Maar dan moest ik een pakken voor haar, want anders kun je die net rijden. Nou, maar dat was toch nog wel goed de legerkleuren? Shit, zelfs die squan, die ben ik groen met bruin. Groen, bruin. De kant in. Green. Was die kant op, Hildo? Ja, kom. Kom we naar de kijken? Joen, hij, Jelke en ik de après-ski party. Het is uitwassing, maar nog even strutsen. Leuk. Ja. Of was het dat even nou, Jelke? Ik denk wel, maar ook. Nee, ik denk wel, maar ik wil het ook net, want ze hebben wel even wachten, denk ik. Nou ja, we hadden al even strutsen, het is aardig knoekerig. Dus, Nou, hampel en hampel, ging heel vast. Beste, hè? Was toen geen jas meer onder zaken? Ik pak nog even niet, hè. Het is te fris, zei joh. Het gaat 1000 vandaag. Nou, wat doet zaken? Koekoek. Maar ze hadden weer jas aan, Thomas, hè? Het had 1000 vandaag. En wil je jou? Zet mij mee in pakken? Ja. Ik sla lekker een jas aan en dan geef ik op naar de kijk. Jiske. Jiske, bakjes. Wat Ilda van die pak had. Oh, lekkere brokjes, wat leef. Jiske, hier. Is dit een stokje van suiker, hé? Oh, lekker. Baby. Zie, wat had Ildo? Die wil je dan? Zie. Jiske, hier. Ja, goed zo. Oeh, dat is ook wel dikke snot. Ik zou schenk nog een boesdoekje naar die afslag. Je kan haast net zonder de deur uit op het heen. Oh, je snottenbel, maar ik ben er raar van. Van de morgen, dan wordt ze wekker en ze gewoon helemaal glazig om me hollen van de snot. Nou ja, lekker. Oh, yes! Yes! Ja, je lijkt nog hier. Lekker. Koes hem net. Ja, niet. Ik leeuw net alweer de golfkarren kennen zaken. Hij wordt verplaatst. Wie mag maar even rennen? Wie ben ik haast net lui, hè? Wie kan ik maar rennen, hè? Hij wordt de zwaarste zwier. Nee. Ja. Nee. Zaken denkt dat er even die dat ijzer wordt verplaatst of zo. Nee, wie kan maar weer rennen? Mankeert dus niks. Ga mooi rennen. Ilde vind ik wel rennen wel leuk. Kom maar, Mike. Ook over de bush. Hoe is het met die hut, zaken, Thomas? Wat is het voor bouw? Oh, je mag ook al een bloempot ding. Wat gezellig. Oh, je meid zit al even sfeervol. Laat mij maar eens even zien. Ik wil hem er zo heen. Hier is het leeg. Oh ja. Ja, maar dan kan met men weer bukken. Ik ga hier wel. Up. Oh. Wat is al je? Ja, ik word best. Oh, je had een mooie bloem. Dan moet ik nou een plant in dan, denk ik. Wanneer zijn we hier weer met verder dan? Ja, ik denk op de hele
dan een keer even tiert hadden. Ja, dat was wel mij nog in, hè? Ja, Cornelis moet eigenlijk even een keer tiert hadden, want ik kan het heel snel aan. Of hij ziet ze. En dan mam je direct naar een bregen, meidje, hè? Oh, je mag al een beetje een pallet. Oh, oh, wat goed. Dus je mag al een bregen. Dan gaat er over Jan mijn Cornelis maken. Ik ga geen idee wanneer. Oh, Dat weet ik net wie. ach, wat leuk, joh. Hoezo? Nou, het mooie waar komt er weer, dus kunnen we mij kwaad nog een keer hut bouwen. Ik heb beter net op het bruine. Oh, zo. Nou, sure. Hartstikke flat. Ik ga nog zonder mensen. Nee. Ik ga niet rollen. Cool, man. Dan kun je hier ook wel een keer picknicken. Hey. Dan krijg je wat lekkers van met mij. Hey. Ik wil hier los. Dit is wat minder... Zullen we even een Heid en Ildo op ziekje? Hey. Ik denk dat ze die kant op gaan binnen. Ja, zo naar de beesten daar, hè? Oh, is de voetbalbel zo oranje zet? Cool. Maak een keertje met een... Ja, doe maar net schat. Het gas is nog weer. Hij staan weer te schoenen, maar staan voort, hè? Ons hiet nou wel heel mochten. De meid die komt er weer aan zaken. Hulk. Ik snap net waarom wat ze dan... Op sommige landen, ik snap net waarom wat ze daar dan... Het jongens echt jongens in 18 graden. Nou ja, elke land is weer oor. In sommige landen is het nooit, vriest het nooit, hé. Gek, hè? Dat bedoel ik, kijk ze. Ja. Wat dat betreft is het wel mooi. We hebben alles, hè? We hebben winter en zomer. Ja. Jest, maait het. Alle. Ben ik wel een land, daar is het altijd koud, hé. Ja, daar is het nooit echt zomer. Daar vriest het altijd. Hé jongens, ga ik zin hier wat? Val je wat? Wilde ik ballen jou aan de knie? Mijn trekking. Nee. Hier is. Ja, veel drukker. Oeh, maar dat is wel een strand. Ja, dat gaat erbij, hè? En dat is van. Ja, maar hoor, Hilda. Kijk. Hoppa. Nog een stukje? Ja, maar vriendje. Ja, maar hoor. Oh, is het zelf op? Lekker? Gelukkig is het net heel harde ballen, hé. Het is nog net green. Het is nog net green, het kan nog wat liggen. Maar... Hij is toch zo zin in, het kan toch net meer wachten. Met het aan nog even, nee, heer, het heer is op. Oh, dan ga ik die guy. Nou, ik neem nog vier. Die bij Hilda nog. En die moet nog water had, denk ik. Hoppatee. Je hoort hier nog wel water, hè? Ja. Oh, dat lijkt nog een beetje heersje. Ik kan zo van Joert nog gaan, dan hel ik vanmiddag nog even naar je. Mooi Hilda, hè? Is er zo lekker een stukje ballen. Die hoort niet weer zijn. Is het mooi tjusje dat ze trots gaas hebben. Heel lang, maar dan niet een stukje. Oh, Oh, wat goed van die zaken. Ja, zo past het er beter terug in, hè? goed nou Goed zo. Doe nog een lietstukje. Lekker, hè? Hij doet het echt niet Handje? vast. Hij doet het echt niet vast. Een beetje raar als dat. Ja. Oh, dat is ook wel eens snel. Jongen, ik loop bezig. Maar ik het horen paardje? Oké. Oh, en dan ga je hier nog... Ja, wat neemt ze? Ik is lekker op klimmen en terughinnen. De knieën naar nek. Dus dat is wel leuk. Buizen. Buizen. Ja, je moet wat verder rennen, hè? Ik ga de binnenbocht. Ik ga de binnenbocht. Hey! Ik kan wel lekker zitten. Lekker in het zintje. Lekker stien. Lekker, heerlijk. Dit is lekker. Oh, het lijkt eens zaken. Wat? Waar die hem tussen die voeten. Iets stikkelig. Nou, is het stikkelig, is zacht. Wat is het? Weet ik net, het komt van plantje uit, denk ik. Zit naar je shitjes. Zie je dat ben al je naaie shitjes, hé. Dat is lekker zacht. Pakken? Ja, wist. Even die plantje in die stuin. Ja, dan lees me hier in de modder. Misschien komt hij dan wel weer zo'n nijblom plant. Dat is wel leuk. Met dit shitjes? Ja. Kijk. Plantje me in de modder. Kijk dit plantje. Het plantje is shitje.
zie hoor. Oh, mijn zit in de stiekel vast. Ja, ik denk waarom wil ik net. En dan komt trouwens misschien wel een bjemke uit of... Maar een beetje rijden en dan... Ja. Nou, ben benieuwd. Ik ga een mooi drieslijn, een beetje modder doen. Een beetje modder doorheen. Ja, rijdt gaan. Ben ik al een beetje oneind. Wie broekt Ja, ben dat ik al al? weer naar je shitjes. Echt? Wat Ja, doen dan shitjes? Nou, dit is een waar je dan voort. Ik kom weer naar je. Wie broeken dit altijd als zoekerspen? Als zoekerspen, ja, dat lijkt het wel op zoekerspen. Eten we het dan ook op? Nee. Kom maar. Doei. Ja, ze rent op de zijkant. Door de schuil rent het zo makkelijk. Nee. Hallo hier. Hoi. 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 Hoi jongens. Hoi Itemem. Kijk Itemem. Kijk Itemem. Kom hier. La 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 la. Wat haast u? Een schelpje? Wat is het? Schelp. Wauw. Wauw, zou ik zo denken. Het hele paard laat je vol schelp. Kom hier nou. Geef me een koffie. Heidi. Oh. Allemaal weg naar de bosking. Zelf pakken. Ja, vind ik ook. Valt hij, is net heel Doei, veel. Mama. Sa. Die lelijke bal die je rukt op de hoek in, toch? Nee, gooi. Met het waasmiddelclubje. Gooi. Gaat ze plat. Oh. Omdat veel niet Ajax ziet. Is wel Sa. Ja, dat klopt, ja. Skimmerkmiddel, hè? Aanbarengebieden. Aanbarengebieden. Achterplat. Ja, ja. Ja, ja. Ik heb echt wel van. Is net toch voor mij, hè? Ik heb wel echt wel deze. Oh, klasse. Jillons. Krop droegen. Ja, maar hij gaat lezen nog, Scott. Binnen. Hé, nog een bal. Ik heb wel iets lekkers. Ik ga hem op Gran Canaria. Een mobieltje. Nog één. Jongen. Allerbal. Die is lekker hut, Juma. Die is lekker hut. Oh jeetje, ja. Die is lekker hut. Nou, dan had je een boom, hè? Met mensen mij. Ja. En nu wordt het graag naar uit. Kedang. Nou, compleet. Nou, we hadden koffie achter de kist. Zaken maar een paar oren zakken aan. En dan het cadeautje maar meteen ophalen. En dan breng ik die naar het feestje van de tuin, joh. Zin in? Ja. Mooi. Ja, dit ken het. Nee, een paar En nee. ik zoek een mooie sokje. Ja, het houdt een keer op, hè. Doe broekste zak net altijd boeten, hè. Dan gaan we stikken. Maar hebben niks leven. Doe wij een paar oren. Zullen we dan maar gewoon voor het smieden? Nou, weer val. Huppatee. Nou, dan wordt nog een. En dus hem die hinnen brengen. Oké. En het wordt vast leuk, hè? Ja. Doei doei. Ik ren hem niet mee. A few moments later. Nou, ze kregen al hier nog een mooie, coole legerprintbaan om. Dus ze hebben er al heel veel zin in. Dus het komt fast class. Ze hebben het thuisgebracht, dus dat is ideaal. Ik zal nog even een paar pakketjes retour doen. En dan thuis even wat omstruinen. Ik mag nog even strikken. En ja, thuis even wat ompielen. Een ompieldeitje. Van alle je wat. Dus ja, vergeet je hem net te abonneren en te liken. Dan mis je hem helemaal niks van de chatsvlog. Kost helemaal niks te abonneren. Dat denken mensen altijd, kost niks. En je maakt je eerst er heel blij bij. Dus even op de knopje drukken op YouTube. Abonneren. Dankjewel. Oh, kom maar. Ildo hier nog geen zin om in de huis. Nou, en ik hier nog geen zin om te strikken. Dus we beginnen met boetenklusjes. Ik zal al plantjes even wetteren. En ik zie iets heel leuks op het tafeltje staan. Maar daar koe Jiske bij. En met het liedste tafeltje ook. Dus dat had je naar je boven verplaatst. Ach ja, echt leuk. Echt gezellig. Nou, het had net echt heel bedreigd of zo. Dus maar wel een beetje bijwetteren. Ik ga helaas al in een liedgieterke, dus ik mag een PK. Maar... Oh nee, wat nou? Blijf stom.
En Ildo zit weer mooi in haar zonbak. Dus groot succes, meid, hè? Dit is leuk. Oh, dat is echt wel lekkere snot. Heerlijk. Ik ben meteen een liedskepje voor die, hé. Ja. Denk, een beetje rustig, hè. Mandarijn, Ildo? Voorzichtig. Net vallen. Hè. Lastig om uit die zonbak te komen, hè. Ja, kom op. Handje, handje. Ja, daar is ze. Zullen we een mandarijntje doen, hè? Zie je wat met je voor lekkers had? Die? Met mij een eten doen. Draaien, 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 draaien. Lekkere vitamintjes, hè? En in de zinnen en lekker fruit. Wat wil je dan meer? Even een pauze, hè? We waren weer verder in de tuin. Maar ik zei dat Ildo er net zo vol les van had. Zaken die vindt het heel vies. Maar Ildo, jij kan nooit hoor. Het zijn al wel komen dat ze wat ouder werd, denk ik. Zie maar zo sim uit. Lekker zo erbij. Hulk. Lekker. Memmingen. En dit is me wel lekker, hè? Dit is een lekkere mandarijntje, leven. Is het erbij? Moet je het erbij lezen? Er is nog niet in. Op. Ja, is op. Alles is op. Het is wel lekker in de zon, joh. Nou, even heerlijk boeten. Wat hast du die? Wat hast du die? Wat zit er op die neus? Dat is een barretje. Wauw. Memek? Doe maar op een neus. Met mij op een neus? Oh, ja, dank u. Prachtig mooi. Haha. Nou ja, Ildo had heerlijk boetenbad. Ik ga boeten even wat oprijden en het blomkeswetter doen. Maar nou maak ik het toch echt al, jongen. Ik zal het spul even strikken. Hey. Heb je nog meer stickers? Oh, daar zit niks. Tje, die maar. Oh, met die handjes aan en even een keer maar stel je. Moeder en zono. Je kunt de stickers wel opplakken. Ja, plak je maar op. Ja, dat is wel leuk, toch? Ja. Doe mij maar weer strikken. A few moments later. Tada, dat is klaar. Ildo had inmiddels even de sauzen uit de la. Wat zit er dan? Met mijn hele kastje. Al het spul eruit. Boef. Nou, maak dat maar even oprijden, hè. Blow bezig. Nou jongens, het weer een hele morgen. Ja, hij komt dus. We gaan zijn bal eten. Ik heb Ildo op bed. En dan ga ik vanmiddag even op bed. Want nou, we gaan dus naar de après-ski party. Nou, en mijn energie is nog net als 6 van op 100%. Dus ik moet echt even vastsliepen. Ik ben echt er nog wat weer. Maar, nou, we gaan een hele mooie morgen aan, Ildo. Ja. Wat zei ze dan? Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauwtoem omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. En naar je chatvlog. Hey hoi! Hey hoi!